We lopen ver voor op schema, dus het moet helemaal goed komen. Ja, feest! Ja, la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, gezellig! Ja, la la la. Welkom bij weer een splinternieuwe aflevering van Carnaval on Tour. Vandaag ben ik te gast in Made. Ik wil de best van zongen, of Betty Akkermaai, of Betty Akkermaai, of Betty Akkermaai. Dat feest dat krijg je in brokken, maar alleen een broodjesbal. Moet ik hem nog verkleden, want er is nog carnaval. Ik wil de best van zongen, of Betty Akkermaai, of Betty Akkermaai, of Betty Akkermaai. Dat feest dat krijg je in brokken, maar alleen een broodjesbal. Ik geef hem goed te drinken, want er is nog carnaval. Zijn we aan elkaar gehecht? Ik voel me uitgelaten en ik doe hem nooit meer. Ja, er wordt volop gebouwd. Wat voor wagen zijn jullie aan het bouwen? We hebben eigenlijk een wagen van het jaar gecreëerd van wat trek je hart op. Dat zijn eigenlijk omdat er zoveel agressiviteit naar de hulpdiensten zijn. En wij zoiets van, joh, wat draait net andersom. Wij gaan nou eens een keer hard optreden voor het publiek. Alleen dat niet in het letterlijke zin van geweld, maar met muziek. Dus dat is onze creatie van het jaar. En ja, hoe verloopt de bouw tot nu toe? Ja, op rolletjes. Het gaat allemaal goed. We hebben nieuwe onderstellen bijgekocht. We bouwen dit ook op een vrachtwagen. Die hebben we helemaal plat gemaakt en daar staat de grote creatie op. En de trekker rijdt dit jaar mee als motorbord. Dus alles draait en beweegt tot nu toe met testfases wel in ieder geval. Dus, wat voor bewegingen komen erin? Ja, hydrauliek, motorisch, handbeweging. Dat is het eigenlijk een beetje. Dus ja. En ja, het is al bijna carnaval. Is er al stress? Nut. Zolang we nog bier hebben en we hebben nog tijd, dan vinden we het wel best toe. Nou, ik heb nog wel eens werk, maar dat is eigenlijk carnavalsploeg die heeft zijn werk, dus wij ook. Dus we blijven ons werk toch wel tot de laatste dag houden. En eerder klaar zijn, dat past ook niet bij ons, hè. We moeten de laatste dag nog wat te prullen hebben. Ja, goedemiddag Paul. We zijn vandaag beland bij CV Witte Geit. Ja, en jullie hebben al een behoorlijke wagen. Wat voor wagen wordt het? Ja, het wordt een ijspaleis zoals je kunt zien, met veel blauwe tinten. En we hebben een leuk motto erbij bedacht. En we proberen dat zo goed mogelijk uit te beelden samen met de wagen en de loopgroep. En ja, wat is dat motto dan? Ja, de klimaatcrisis is een fabel, geen feit. Kijk maar goed, vriest bij CV Witte Geit. Carnaval komt snel dichtbij. Hoe verloopt de bouw? Ja, de bouw die gaat voorspoedig. We zijn op tijd begonnen. We waren vorig jaar de concurrentie al een stap voor om extra vroeg te beginnen. Door de corona natuurlijk. Omdat dit een belangrijk jaar voor ons is, hebben we echt uitgepakt zoals je kunt zien. Zowel in de opbouw, de uitbouw, de koppen, de poppen als de kleuren. En we gaan natuurlijk weer voor de eerste plaats. We lopen ver voor op schema, dus het moet helemaal goed komen. En hiermee zijn we alweer aan het einde gekomen van dit seizoen van Carnaval on Tour. Dank voor het massaal kijken en een hele fijne carnaval.